Ben je in verwachting, maar heb je geldzorgen? Dan kun je kosteloos in aanmerking komen voor het Baby Startpakket. Ontvang in 1 keer alle basisbenodigdheden, zoals onder andere kleertjes en verzorgingsproducten, die je nodig hebt totdat je kindje 2 jaar oud is. Als verloskundige in het ziekenhuis kom ik vaak mensen tegen die het financieel zwaar hebben. Ze leven eigenlijk aan de ondergrens van de armoede. En als je ook weet dat 1 op de 13 baby's die geboren worden in Nederland in armoede opgroeien, is dat schrikbarend veel. We kunnen voor deze ouders een Baby Startpakket aanvragen. En het is een pakket van Stichting Babyspullen. Ik ben heel blij en trots dat wij als gemeente Roermond de babystartpakketten mogen uitdelen. Dat zijn pakketten die geven wij aan ouders met een smalle beurs die pas een baby krijgen. We hopen natuurlijk dat we hiermee kunnen helpen om die baby's een goede start mee te geven en echt een kansrijke start in het leven.